can't wait to play for all the fans, all the people, and make an impact. Yes, of course. I want to say thank you to the President of Indonesia for making everything possible. It's really an honor to play for such a big country, and can't wait to play for all the fans, all the people, and make an impact. Tanggal 16 kayak Martin itu kan dari Amerika perjalanannya jauh banget itu ya kan, yang dari Eropa juga bisa perjalanan hampir 12-16 jam. Jadi kalau mereka berangkat tanggal 16 atau 17 baru sampai Australia tanggal 18. Tanggal 19 latihan, 20 main. Jadi itu yang memang diskusi yang kita perdalam. Tetapi insya Allah dukungan kami PSSI untuk tim nasional tanggal 21 mereka langsung pulang pakai charter flight untuk mempersiapkan pertandingan tanggal 25. Jadi 22, 23, 24 mereka bisa dalam kondisi yang maksimal seperti yang waktu itu kita lakukan dari Bahrain ke China pakai charter flight. Ini bukan kemewahan, tapi ini menjaga pemain kita jangan sampai kecapean dan memastikan juga kita mendapatkan poin-poin maksimal berikutnya gitu. Alex Pastur menunjukkan kelasnya sebagai pelatih yang sangat profesional dengan penuh tanggung jawab. Sadar kepelatihannya hanya menyisakan waktu yang sangat singkat dengan ajang besar dan penting. Jauh sebelum Alex Pastur datang ke Indonesia, ia sudah menyusun skema serta struktur kepelatihannya bersama Patrick Kluivert. Berikut penjelasan skema dan struktur kepelatihan Alex Pastur bersama Patrick Kluivert yang terbilang sangat matang, bahkan jauh sebelum mereka ke Indonesia. Saya hari ini cuma melihat undangan dan saya tahu di Persija dan Dewa ini ada beberapa pemain tim nasional yang dipantau karena memang sekarang saya rasa Coach Patrick, Coach Alex, semua Gerald dan Dennis sedang terus memantau, dan saya happy karena bagaimana PSSI dengan Liga kalau bersatu ini juga baik buat karir pemain. PSSI dan Liga kalau bersatu juga jelas kalendernya tidak saling dorong-mendorong. Nah, apalagi kalau badan tim nasional, pelatih tim nasional juga bersatu dengan para pelatih klub-klub. Ini juga bagus karena kan kita perlu bantuan klub-klub juga untuk menjaga kondisi pemain itu. Jadi ini hubungan yang saya rasa harmonis yang harus dipertahankan terus-menerus hari ini dan ke depan. Ich habe auch meine Schnauze voll. Ja, und Schnauze voll habe ich auch von individuellen Fehlern. Schnauze mehr als voll. Profesor! Wawancara eksklusif juru taktik handal Alex Pastur mengenai gambaran kepelatihannya bersama Patrick Kluivert untuk dapat membawa timnas Indonesia menembus, bahkan bersaing di Piala Dunia 2026. Sebelum berangkat ke Indonesia, Alex Pastur sempat diwawancarai oleh media Belanda Love Televisi, perihal apa yang akan ia lakukan untuk membangun sepak bola Indonesia yang kini sudah mendunia. Menurut media Belanda, ini adalah tantangan besar. Jika Anda sukses mengangkat sepak bola Indonesia, maka Anda akan menjadi superstar dan nama Anda akan terus diingat di Indonesia. Namun sebaliknya, jika Anda gagal dengan melakukan sedikit kesalahan saja, apalagi itu kesalahan fatal, maka nama Anda akan selesai di Indonesia. Sampai kapanpun publik tidak akan lagi mempercayai Anda. Lantas, apa yang akan Anda lakukan? Dari mana Anda akan memulainya untuk mengangkat sepak bola Indonesia ke kancah dunia? Pertanyaan tersebut sebetulnya tidak mengejutkan bagi Alex Pastur, mengingat sebelum dirinya menginjakan kaki di Indonesia, terlebih dahulu Pastur mempelajari kultur budaya masyarakat Indonesia. Ia juga mempelajari sepak bola Indonesia dari masa ke masa. Hingga di titik ini, ia mulai memahami filosofi serta gaya permainan sepak bola Indonesia. Menurutnya, timnas Indonesia memiliki potensi berkembang lebih maju. Alex Pastur mengatakan, jika Anda ingin dihargai, maka ciptakanlah komunikasi yang baik. Maka dari itu, jauh hari sebelum tim kepelatihan kami ingin melakukan TC, atau pemusatan latihan timnas, maka kami akan membicarakannya pada pihak klub yang mereka bela, setidaknya dalam waktu 10 hari sebelumnya. Hal itu bertujuan agar kami pihak timnas dan klub mendapatkan kesepakatan. Kami perlu bernegosiasi kepada klub sebelum pemain gabung ke timnas Indonesia, selain untuk menghormati mereka. Hal itu juga agar tidak menimbulkan kesenjangan antara kami kepelatihan tim nasional dengan sejumlah klub di kemudian hari. Sebab, walaupun kepelatihan tim nasional memiliki kekuasaan dan kebebasan penuh dalam pemanggilan pemain untuk membela timnas, siapapun mereka, sejatinya pihak klub juga ingin dihargai.
Sebab klublah yang memberi para pemain gaji. Jangan sebab karena kami memiliki kekuasaan dalam pemilihan pemain, lantas Anda meninggalkan nilai-nilai penting itu. Itulah langkah awal penekanan kami. Saya rasa, semua klub tidak akan merasa keberatan melepas para pemainnya lebih awal. Asalkan kami melakukan komunikasi yang baik. Bahkan jika memungkinkan, kami akan mengumpulkan para pemain 10 hari sebelum laga krusial itu terjadi. Alex Pastur juga mengatakan, sekarang kami harus melakukannya dalam waktu yang jauh lebih singkat. Jadi, kami harus melakukan pendekatan yang berbeda, sebab kurun waktu berkumpul membela tim nasional, berbeda dengan klub. Jika di klub, mereka setiap saat bisa berlatih bersama rekan satu klub. Namun untuk tim nasional, itu sangat berbeda. Dalam kurun waktu yang singkat ini, kami berdiskusi untuk hasil yang lebih maksimal. Pastur juga menegaskan, tugas serta keberadaan kami pada tubuh tim semuanya harus jelas. Apalagi tidak ada kesempatan uji coba. Seharusnya tidak ada kebingungan, sebab semua sudah dipertimbangkan secara matang, jadi Anda tidak perlu membuang waktu untuk berpikir. Alex Pastur juga mengatakan, setidaknya mereka harus memiliki waktu bebas dari klub 10 hari jelang laga krusial terjadi. Namun Anda tidak dapat melakukan apapun sampai mereka berada di pihak Anda. Timnas, ada jangka waktu sekitar 9 hingga 10 hari di mana mereka pasti menjadi bagian dari tim nasionalnya. Dan selama 10 hari itu, banyak hal harus kami lakukan dan itu perlu terjadi. Itulah penjelasan Alex Pastur sebelum ia menginjakkan kakinya di Indonesia. Weer twee hele leuke gasten. Alex Pastoor, die Patrick Kluivert gaat assisteren bij de nationale ploeg van Indonesië. Hey, maar vanwaar de move naar Indonesië? Ja, Patrick heeft mij gebeld enige tijd geleden of ik daar... en mijn antwoord was direct ja, omdat ik... Nou ja, we hebben het net over voetbal gehad. Passie voor voetbal. Maar ook een soort klus waarvan ik denk, ja, dat is echt schitterend. En een club vertegenwoordigen, dat vind ik echt heel mooi. Maar een land vertegenwoordigen, daar ben ik toch wel echt heel trots op dat we dat mogen gaan doen. Ja, dit had je toch niet kunnen dromen, dat dit voorbij zou komen? Nou, in mijn droom is al heel wat voorbij gekomen. Ja, maar dit in Indonesië niet, denk ik. Nee. Deze baan op zich al is grandioos. We hebben een heel... buiten Patrick, Danny Landzaat en nog een aantal jongens, ook uit Nederland en uit Indonesië. Ja, en ik zie het fantastisch zitten om daar één groot feest van te maken, maar ook één groot succes. Maar heb je wel eens overwogen gehaald dat je ook geschikt bent om misschien de staatsloterij te winnen? Dat je dat ook een keer aankondigt? Want binnen 3 weken heb je het gewoon voor elkaar. Er zat geen maand tussen. De meeste interviews al eerder afgenomen zijn. Ja. Ik heb wel altijd in de loop van de jaren geleerd dat je je dromen niet moet najagen. Ze komen, als je gewoon je best doet in het leven, dan komen ze uiteindelijk vanzelf voorbij. Ja. En als die kans voorbij komt, ja, dan is het wel een zaak van pakken. En ik vind dat niet alles wat voorbij komt per se een kans is. Want er zijn wel meer dingen voorbij gekomen waarbij ik direct gezegd heb, nou, dat ga ik nu niet doen. Maar dit was het andere uiterste. Dit is zowel op voetbalgebied als op cultureel gebied. Is dit een geweldige uitdaging en ook een geweldige kans. Want even sportief gezien, als we die 4 wedstrijden, die kwalificatiewedstrijden goed doorkomen, dan kunnen we ons gewoon voor het WK ja, dat is natuurlijk echt in Amerika, Mexico, Canada kwalificeren. Dus ja. Maar het is natuurlijk wel weer wezenlijk anders. Ik ken je een beetje dat je toch verdiept in de geest van de spelers, hoe ze zich focussen op die wedstrijd. Normaal ben je gewend om die spelers een hele week 24/7 te zien, te begeleiden, te appen. En nu opeens krijg je dus uit een competitie opeens met elkaar, zo'n snelkookpan. En om dan dus dat soort collectieve ambities in die hoofden te krijgen. Ik denk ook dat jou vooral bezig zal houden. Ja, zeker. Kijk, op het moment dat die jongens hun laatste competitiewedstrijd voor hun werkgever hebben gespeeld, niet eerder dan dat, heb je ze feitelijk tot je beschikking. Dan komt er een periode van ongeveer 9 à 10 dagen... waarin ze absoluut, zeg maar, bij de bond van hun land horen. En in die 10 dagen moet het gebeuren. Ja. Nou, en wat dat betreft heb ik het voordeel dat ik veel mensen spreek in de voetballerij. Bondscoaches en ex-bondscoaches in de podcast heb gehad. Hun hoofdlijnen, hun topics, hun zwaartepunten, die staan in mijn geheugen gegrift. En dat geldt al
eigenlijk voor hoe je een team begeleidt als dat bij een club is. Alleen dan heb je de mogelijkheid om ze elke dag, de hele dag te beïnvloeden. En nu moet het in een veel korter tijdsbestek. Dus dat moet je op een andere manier doen. En dus moet het, daar hadden we het net aan tafel, het moet kraakhelder zijn. Ja. Er moet bij wijze van spreken geen spel tussen kunnen. Zodat we geen enkel tijd verliezen in ik dacht dat het dit was, of ik dacht dat het dat was, of dat we het zus zouden doen, of zo zouden doen. Het moet kraakhelder zijn. Nou, en daar zijn we ons echt enorm op aan het voorbereiden. Ja, en natuurlijk een jongensdroom als je de WK, dat is natuurlijk fantastisch. Ja, dat hoef je Dick, niemand uit te leggen. Alex Pastoor, die Patrick Kluivert gaat assisteren bij de nationale ploeg van Indonesië. Hoe is jouw eigen stijl nou? Hoe kun je jouw eigen stijl omschrijven? Van Trainer zijn. Nou, ik omschrijf mezelf altijd wel als een strateeg. Dus wel graag zondag willen winnen. Maar de beslissingen die je neemt, dat die ook een klein beetje structurele basis krijgen. Waar de spelers goed op gaan, of zelfs de hele club. Het voetbal waar ik graag naar kijk, dat is een doelstelling die ik altijd probeer te implementeren. Je kunt hem zeggen, maar je moet hem vooral trainen en doen. En dat is dat als we wedstrijden spelen, dan uiteraard om te winnen, zoveel mogelijk ballen in hun 16 meter en zo min mogelijk in die van ons. Nou, en dan ga je dat helemaal een beetje een soort van terug rekenen of afpellen. En dan, hoe komen we tot dat voetbal? Nou, en dan is het kijken van welke spelers heb ik in huis. Tegen wie spelen we? Wie kunnen we het beste opstellen? Wat kan de beste tactiek zijn? Een beetje de Cruijff-filosofie. Nou, Mensen vermaken. Nou, ik zit veel meer op winnen, hoor. Ja, Ik zit alleen maar op winnen. En, dat kan gemengd zijn met winnen, toch? Ja. Maar winnen, is dat ook een 5-4-1 opstelling? Ja, als het 9-0 krijg je een voetbalploeg aan het voetballen. Dus het is zowel voor de voetballiefhebber interessant, maar het is ook een soort van managementtechnisch, heb ik me laten vertellen, is dat ook interessant. Omdat het uiteindelijk gaat hoe je mensen met elkaar verbindt. En of die mensen dan in mijn geval gaan voetballen, of ze gaan muziek maken, of ze gaan metselen, dat maakt dan niet zo heel veel uit. Maar het is rete spannend, want elke keer denk je van lukt het of niet, en die zit die voorbereiding en die druk opbouwen. Ja. Ik heb de wedstrijd van Ajax heb ik nog in mijn hoofd en ook hoe je tot aan de man van de slagboom bezig bent van alles wat voor Ajax is, hier niet doorheen laten. Maar goed, zo doordring je gewoon dat hele stadion, alles van Almere gewoon van vandaag moeten wij een resultaat halen bij Ajax. Ja, en hij heeft dat ook heel mooi opgeschreven. Ja. En ik was eigenlijk de grootste scepticus om hem toe te laten in bijvoorbeeld de kleedkamer of de bus. Onze stafruimte, dat ging dan nog. Maar mijn stafleden gingen daar heel goed mee om. En hij ging er ook goed mee om. En uiteindelijk is hij met de bus meegegaan naar bijvoorbeeld de uitwedstrijden van ons tegen Vitesse en tegen PSV. En daar heeft hij ook op de bank gezeten tussen de materiaalmensen. Dus hij heeft echt van binnenuit meegekregen wat er met je gebeurt als jij... Sebelum meninggalkan tayangan ini, silakan Anda subscribe channel YT-Real ini, agar Anda terus mendapatkan berita perkembangan serta informasi jadwal pertandingan Timnas Indonesia selanjutnya. Sampai jumpa di tayangan berikutnya. Bye YT-Real. Ik zou zeggen...